eventjes te bekijken zo. En nou ja, op deze manier zie je ook alweer het belang van de dijkverbetering. Hè? Het is niet kinderachtig wat er hier gebeurt. Maar ja, het is een mooi uitje. Ik weet niet of de hond het ook al op prijs stelt, maar goed. Nou, ik ben hier nu even naar de pier toegekomen. Er waren gisteren 2 zeehonden die hier lagen door de storm. Dus ik heb nu even qua observatie om te kijken hoe het met de dieren hier gaat. Of er nog wat aanspoelt. Dus daarvoor ben ik hier nu even. Is dat iets wat veel voorkomt met het weer, vooral met grote stormen? Ja, je hebt nu de jonge zeehondenpups, de grijze zeehonden. Nou, die zitten meestal op het eiland. Maar ja, met deze storm hebben ze het ook heel zwaar, de gewone zeehonden. Dus vandaar dat ik zeg, we gaan toch even kijken. De vogels hebben het zwaar natuurlijk, om toch het even in de gaten te houden. En hoe lijkt het op dit moment hier bij de pier? Ja, nou, het stormt behoorlijk natuurlijk, dat zie je zelf. Maar ja, op zich lijkt het nu goed. Ik heb hier vanmorgen een meeuw weggehaald die dus wel verzwakt was door de storm. Maar verder lijkt het nu goed. Geniet er nog even van en ja, waai niet weg zou ik zeggen. Nee, dat gaat. Ik zal hem goed vasthouden, want ik heb hem te leen. Eventjes. Dus hij moet wel weer terug.